Maar heeft het ook te maken met een talent van de PVV, althans zoals ik het zie, om vrienden te kiezen waarvan ik denk van waarom zijn dat jullie vrienden? Bijvoorbeeld in Europa heb je het Front Nationaal. En ik zag in jullie programma staan dat je op 27 januari zouden jullie eigenlijk, wat ik heel erg voor ben ook, vind ik een mooie suggestie van jullie, om eigenlijk een Holocaustdag te introduceren. Ja. Ter nagedachtenis aan de slachtoffers van de Tweede Wereldoorlog. Ja. Dat willen jullie heel graag. Maar dan denk ik van, ja, maar hoe kan je dan, als je dat wil aan de ene kant, hoe kan je dan samenwerken met Front Nationaal, waar de erevoorzitter destijds vindt dat het doden van de Joden een detail was van een oorlog? Ja, ik vind het onderwerp dat je nu kiest op deze feestelijke dag voor de PVV vind ik best grof genomen. Dat is inderdaad waar we altijd maar mee te maken krijgen. Altijd weer die zuurtegraad in extremo. Als je kijkt naar Marine Le Pen, die heeft afstand genomen van haar vader. Zij is niet verantwoordelijk voor zijn ideeën. Marine is een fantastische vrouw. Echt, je zou je eens een keertje in haar moeten verdiepen. En het is heel zuur om haar nu op die manier weg te zetten. En dat is waar wij constant mee te maken hebben. En dat is wat zoveel mensen doorhebben. Maar het zijn wel feiten. Zoveel mensen, dat zijn geen feiten. Want Marine Le Pen heeft afstand genomen van die ideeën van haar vader. En zij steunt dat niet. En zij verdient zoveel steun. En zij wordt waarschijnlijk het nieuwe president van Frankrijk. Jawel, en dan wordt er op deze manier over haar in het zure getrokken. En dat vind ik enorm jammer. Ja, maar tegelijkertijd doet het niet alleen Front Nationaal. Het is ook FPÖ ook. Want daar werk je ook mee samen in Europa. En FPÖ heeft ook een bedenkelijke reputatie. Nee, maar kijk, wij werken samen. Maar ik weet nog, er werd een herfstakkoord gesloten tussen D66 en de SGP deed ook mee. En toen vroeg niemand aan Alexander Pechtold van, goh, wat vindt u nou van het abortusstandpunt van de SGP? Nee, want zij mochten wel samenwerken. Nou, wij zijn ook aan het samenwerken. En we werken samen op punten waarin wij eurosceptisch zijn. En dat is heel erg belangrijk dat dat geluid in Europa vertegenwoordigd is. Maar juist, en er zijn maar er ook dingen waar we het mee oneens zijn. Wij zijn bijvoorbeeld voor homohuwelijk en dat soort zaken. En dat zijn anderen weer niet. Maar dat zie je door al die groepen heen. Maar door tegen ons te zeggen van, ja, en je mag in wezen, je mag niet samenwerken, trek je nee, het in het zuur. En anderen ik doen zeg het niet, ook. Je mag niet en die samenwerken. Krijgen er geen vragen over. Nee, ik zeg niet, je mag niet samenwerken. Ik bedoel, je mag werken met wie je wilt. Het is de vrijheid. En dat is juist het mooie van vrijheid. Je mag kiezen wie je wil. Ja. Alleen ik zeg, als je juist inderdaad zoveel zuur over je heen krijgt, waarom kies je die vrienden? Dat is mijn vraag meer. Ja, nogmaals, Marine Le Pen is echt een fantastische vrouw. En die heeft niets op haar konto staan wat niet goed is. En dat vind ik echt heel erg vervelend voor haar. Dat ze nu op Nederlandse televisie eigenlijk als een verkeerd persoon neergezet. Een verkeerde vriend. Want het is een fantastische vriendin. En de FPÖ ook. Nog steeds. Kijk, Barbara Rosenkrantz zegt bijvoorbeeld, die was presidentskandidaat in Oostenrijk, die zegt, nou, eigenlijk vinden wij het prima als je, ik kom er weer op terug. Ja, maar je komt op terug, maar ik heb net duidelijk uitgelegd dat dit juist is waardoor wij nog bestaan. Wij als PVV juist zo groot zijn, omdat de mensen thuis hebben het gewoon door. Die zijn het niet mee eens met al die zuurheid. Die vinden het niet terecht dat wij iedere keer dat over ons heen krijgen. Wij zijn een fatsoenlijke partij. We doen al 10 jaar overal mee. Als ik kijk naar mijn collega's. En volgende week dan gaat Barry Matlener zich weer druk maken over de files. Harm, die gaat zich weer te pletten werken voor het onderwijs. En dat zijn mensen waar je nooit iets over hoort. Ze zitten niet in het journaal. Ze komen een mondjesmaat, is ergens te gast. Maar de PVV moet eens als een normale partij behandeld gaan worden. En onze onderwerpen moeten eens voor het voetlicht gebracht worden. Ik ben onze kiezers zo dankbaar. En al die mensen die op ons stemmen en willen stemmen, zo dankbaar dat zij er doorheen prikken. Dat ze zeggen, hey, die PVV is helemaal geen verkeerde partij. Ze staan bij de bakker en de slager. En ze zeggen, Wilders heeft gelijk. Ja, daar maar ben ik onwijs blij mee. Nou, Wilders zegt onder andere, jullie zeggen het allemaal, komen Arabieren het land in. Seksueel terrorisme komt daardoor het land in. Seksueel jihadisme komt het land in. En verkrachtingsepidemie. Nou, misschien is dat zo. Want in Keulen zijn inderdaad walgelijke dingen gebeurd. Maar tegelijkertijd denk ik, ja, maar dat is toch maar een deel van de waarheid. Want 80% van de verkrachtingen in Nederland zijn door bekenden. Dat zijn niet die Arabieren die binnenkomen. Het is toch grenzeloos naïef om te bagatelliseren wat er in Keulen is gebeurd? Dat zeg ik ook niet. Ik zeg, nee, maar ja, je neemt walgelijk. Het zelf als voorbeeld. Nee, ik zeg, het is walgelijk wat het daar is gebeurd. Alleen het is maar een deel van de waarheid. 10 jaar, dat is zoveel stonden. Je stort echt gewoon een hoop zuurheid over me uit. En dat vind ik gewoon echt heel erg jammer. Want het moet niet gebagatelliseerd worden wat er in Keulen is gebeurd. Want het is op zoveel andere plekken ook gebeurd. En dit zijn gewoon groepsaanrandingen, verkrachtingen. En helemaal waar. Daar moeten we ons wel tegen beschermen. Want als het gaat om de islam, die is intrinsiek gewelddadig als het om vrouwen gaat. Om homo's. Maar ook journalisten kunnen hun werk niet doen in de Dar al-Islam, de islamitische wereld. Dus nee, ik wil graag dat de islam ver bij ons vandaan blijft. De islamitische wereld daar blijft en niet hier komt.